Goedendag. Goedendag, mevrouw. Goedendag. Als ik even binnenkomen mag. Kom binnen. Oh, dankjewel. Ik ben de fee van de poëzie. Dat wisten jullie nog niet, hè? Ik ben dol op letters. Ik heb letters op mijn hoofd. Letters op mijn hals. Letters in mijn hoofd. En letters in mijn hart. Van letters kan je woorden maken. En van woorden kan je zinnen maken. En als je dan veel zinnen hebt, dan maak je een gedicht. Ik heb er eentje voor jullie bij. Zal ik hem eens voorlezen? Ja? Als de bomen van nieuwe jurkjes dromen. Dat is de titel. In de winter staat een boom in zijn blootje. Zijn kleren zomaar op de grond, in het rond. De wind doet zijn takken trillen. Brrr, hoor ik hem stiekem rillen. Waarom moet hij in de kou staan? Waarom trekt hij geen pyjama aan? Zijn. Ik ben de fee van de poëzie. Dat kunnen jullie wel zien, zeker aan mij. Ik ben dol op letters. Ja, weten jullie waarom? Jouw naam begint met een letter. Met letters kan je namen schrijven. En dan kan je blijven. Ik heb er eentje voor jullie bij. Zal ik hem eens laten horen? Ja. Ja? Gebruik goed jullie oren. Oké. Welk huisdier zou je kiezen? Heel goed. Dat was de titel. Goed zo. En nu gaat verder met het versje, hè? Stel, je mocht een huisdier kiezen. Wat voor dier zou dat dan zijn? Zou het dan een hondje worden? Of een wollig dwergkonijn? Zou je dan een goudvis kiezen? Of misschien een witte rat? Of een vogel in een kooitje? Of een hamster? Of een kat? Stel, je mocht een huisdier kiezen. Kies je dan een echte slang? Die je voeren moet met muizen? Of ben jij daarvoor te bang? Dat was het versje. Dat was niet lang. Nu ben ik helemaal blij en ik ga terug naar een andere rij. Dag allemaal. Ja. Dank jullie wel. Goedemorgen, goedemorgen. Allemaal. Blij dat ik binnenkomen mag. Mijn naam is Fee van de Poëzie. Dat wisten jullie niet. Ik hou van letters. En daarom heb ik er een paar op een rij gezet, speciaal voor jullie. Ik wou vandaag, ik was. Ik wou vandaag, ik was. Een sprietje mooi groen gras. Maar dat is natuurlijk onzin. Ik had er ook maar weinig aan. Ik zou alleen maar ergens staan. Op een weiland of tussen stenen. En geen mens zou naar me omzien als die daar toevallig voorbij zou gaan. Op hele lange benen. En dan wou ik als sprietje gras weer dat ik een mens was. Dus wat jij nu al bent. En zo kwam alles min of meer op hetzelfde neer. U mag, graag. Als ik even mag, mevrouw? Ja, tuurlijk. Ja, ik wil namelijk iets met jullie delen. Als het jullie wat kan schelen. Hoge ruzie. Twee woeste wolken kregen hoge ruzie. Het bliksemde en donderde. Flits, knal!
Er vielen rake klappen. Een slag hier, een slag daar. Als gietende regen stroomden hun tranen van pijn en verdriet. Hemel en aarde keken toe naar de strijd om de macht. Zwart als de nacht. Toen hebben ze het uitgepraat. En is het weer wat opgeklaard. De gevolgen zijn al te merken. Een lucht vol blauwe plekken. Ja, vind ik ook zelf een leuk. Heb ik niet zelf gemaakt. Maar toch. Dag allemaal. Hier is zo weinig kabaal. Mag ik wel binnenkomen? Ja, mevrouw. Van u ook. Want ik ben zo blij vandaag. Het is mijn lievelingsdag. Waarom? Ik ben de poëziefee. De fee van de gedichtjes. En vandaag ben ik geland in deze school. Mijn vleugels hingen wat krom. Voilà, hier ben ik. Weerom. Ik hou van letters. Ik ben dol op letters. Zie je de letters in mijn hoed? Ja. Zo gaat die goed. Zie je de letters aan mijn ketting? Ja. En er zitten ook letters in mijn hoofd. En letters in mijn hart. Want van letters kan je woorden maken. En als je dan woorden hebt, dan kan je zinnen maken. En nu komt het allermooiste. Je dan die zinnen onder elkaar zet. Heb je een gedicht? Zal ik er eens eentje voorlezen? Ja. Onzichtbaar. Een zucht is onzichtbaar. Net als de wind. De nacht is onzichtbaar als de dag begint. Onzichtbaar zijn de dingen die ik kwijt ben. Die ik nooit meer vind. Maar met mijn ogen dicht zie ik alles wat mijn hoofd verzint. Is dat niet mooi? Ja. Ik strooi hier letters. A volonté. Ja, want met letters kan je woorden maken. En met woorden kan je zinnen maken. En met zinnen kan je gedichten maken. Dus als jullie straks een letter mogen nemen, kan je er misschien een woord bij verzinnen. En dan kunnen we de week van de poëzie top beginnen.